Lastig. Rechts of links? Ik kies rechts. We hebben camping Prima via een mountainbike trail verlaten. Nu zitten we ergens langs het riviertje, de Lucine. Hier is de mountainbike trail. Echt een single trail ATV pad. Niet echt geschikt voor de lichtfiets. We hebben zojuist het ruige mountainbikepad verlaten. En nu rijden we van Bessine naar Bernartisse over een rustige secundaire weg. Vol met rijp fruit, appels aan de bomen. Het is herfst, maar het is nog prachtig nazomerweer. We zijn nu in Veselico. Het is een heel klein dorp. We hebben hier bij de Top of Flop even boodschappen gedaan. We kwamen uit deze richting. En toen dit weggetje. Veselico. En dan gaan we zo Branis. Door de bossen. Coucher. En dan hier langs de Moldau. De buiten tegemoet. Zo'n 15 kilometer tot de camping, denk ik. Ik vrees dat we het niet droog houden. Nou, daar staan we dan. Is hier ergens in het bos. 15, 12 kilometer van de camping. Het regent. Daar zijn we helemaal niet op voorbereid. Het zou een stralende dag worden. Dan moeten we even schuilen. Vandaag vertrekken we vanuit Camp Cholin. Dat ligt in de Moldau-vallei. En dan gaan we in de richting van Praag, een dikke 60 kilometer. Volgen we de Eurovelo 7 route. En we zitten hier, ik zal even inzoomen. Cholin.
Dan volgen we eerst een grote weg. Eerst de 119, dan de 102. Maar hopelijk niet al te druk. Dan gaat de Eurovelo 7, die maakt wat ommetjes. Dat proberen we dan af te snijden. En dan pikken we later weer de fietsroute op. Dan gaat hier door het bos. Het zijn meestal onverharde wegen. En dan komen we weer terug aan de Moldau. En dan klimmen we weer eruit. Gaat op en af waarschijnlijk die route. Als alternatief kan je nog de linkeroever volgen. Dat is mogelijk wat vlakker, maar wel over drukke wegen. En dan via een fietspad bereiken we Praag. En daar zoeken we een hotelletje op voor het komend weekend. Het is nu zaterdag. Zaterdag en zondag in Praag. En dan maandag weer verder richting Dresden. Oh, nog een lichtfiets. Kijk eens. Hoi. Een lichtfiets. Het was hier net iets te laag. Ik wilde mijn hoofd buigen en toen kieperde de lichtfietsen om. Ja, dit zijn dus de fietsroutes in Tsjechië. Veel hobbel. Wel een leuk weggetje. Vreselijke weg. Hier moeten lopen. Veel muggen. Ik heb maar niet geprobeerd hieronder door te fietsen, dat lukt toch niet.
Dit zijn dus de Tsjechische fietsroutes. Hoe verzinnen ze het? En dan zijn we weer aan de Moldau. Na een lange afdaling. We zijn nu aan de rand van Praag en nu regent het.